Nou, hier ben ik in 4 zijn wij trouwd. Ik kan geregeld bijpakken bij een kopje thee. Toen weer al wat groter, kan ik gewoon daar, maar nog net meer. Een soort mooie oantinkers aan het Lucas- en Tijkenhuske in Droegeham. Zo'n kwart stiet het Rijksmonument te keep voor €115.000. En mij toch die prijs liet het Woudhuske waarover goed. Ik heb vanmorgen net even zitten tellen, maar ik zit al boven de 60 mensen die interesse hebben getoond. Maar er vallen natuurlijk ook wel weer mensen af. Het is niet alle mensen komen kijken. En er zijn ook mensen die klakkeloos een bod doen. En ja, je moet nog maar zien wat er overblijft. Maar ik heb 3 dagen, of ik had eigenlijk eerst 2 dagen ingepland en een reservedag. Maar ik heb de 3 dagen kijkdagen wel nodig. De Aroniëren wie het huske in beheer van de gemeente Achtkarspelen die het verhierde om toeristen. Troch bezuinigingen maakten ze het huske no verkeerpje. Simon Hoeksma van Stichting Oud Achtkarspelen hoopt dat het huske in goede handen komt. Want het had een rieke geschiedenis. Nou, volgens de verhalen is het huis gebouwd in 1824 ongeveer. En het is in 1899 gekocht door de gemeente Achtkarspelen. Die had het toen verhuurd. En van ongeveer 1920 gaan Lucas en Tijke er wennen. En die achter in het huis een liets winkeltje. En die hadden tot in de 70er jaren wennen. En later is het huske neemt naar de beide bewoners en dit nou het Lucas Tijkenhuske. Er zit een dubbele dwars. Weet ik zeker. Maar dit is voor een bed, nee, ook best een groot bed. Ja. Ja, wie vol litser. En wat vind je ervan dat de gemeente het nou kwijt wil? Nou, ik snap dat wel, want ja, wat maakt de gemeente met zo'n huis? En ja, aan de ene kant kan ik zeggen het is jammer, aan de andere kant het is een Rijksmonument. Dus degene die het keert, ja, die mij er net samen denken van veroordeeld. Dus het huis blijft gewoon bestaan. Dus ik denk, ja, dat is nog iemand zei, ja.